Thomas Dikdol. We gaan even naar de serieuze zaken des levens. Marius, hallo daar, goedemiddag. Goedemiddag. Hi, ik vond een heel verhaal van jou op Facebook. En toen ik het las en jij zei... kan ik ergens op de een of andere manier een beetje aandacht van je vandaan halen... dan ben ik alweer tevreden. En hoe krijg ik het nog veel verder? Nou, dat laatste wist ik niet zo goed. Maar dat eerste wist ik wel. Ik dacht, we gaan gewoon even bellen, Marius. Want wat is je verhaal? Nou, om te beginnen hartstikke bedankt. Natuurlijk super om even wat over te mogen vertellen. Ik werk op basisschool Kiesel en Kei in Bergambacht als muziekdocent. En ik heb daar een kinderkoor ben ik gestart. Mm-hmm. En ik heb heel veel hulp gehad daarbij van mensen uit Oekraïne. Van het Color Music Children's Choir. Ja. En door die vriendschap kwam ik er eigenlijk achter dat zij te kamp hebben met een heel triest probleem. Namelijk dat een van hun zangeresjes, Vera, die is 9 jaar oud, die heeft de acute leukemie. Ja. En dat is natuurlijk diep triest, helemaal Zeker. Als je in Oekraïne woont. Want de levensverwachting in Oekraïne, als je zo'n ziekte hebt, is erg laag. Mm-hmm. Ja. Dus ze hebben dat meisje overgebracht naar Israël. Maar dat betekent ook dat die ouders alle kosten voor haar, zeg maar, voor eigen rekening krijgen. En dat greep me enorm aan. Ja. En toen dacht ik ga doneren. Ik ga eerst zelf doneren. En toen ontdekte ik dat vanuit Nederland naar Oekraïne doneren erg kostbaar is. Want daar rekent de bank €21 voor. En toen dacht ik, dat gaat natuurlijk niemand doen. Nee. Ik denk, dan ga ik in Nederland zelf een crowdfunding starten. Dat was eigenlijk het idee. Ja, dat is heel goed. En waar is de crowdfunding te vinden? Want dat is dan natuurlijk belangrijk. Dat is het podiumpje dat ik kan geven. Het miniatuurpodiumpje. Ja. Ja, dat is. Ik heb speciaal voor deze gelegenheid een website in het leven geroepen die helpvera.nl heet. Ja. Help Vera, want ik denk, dat is makkelijk te onthouden. Ja, zeker, ja. Ja, en daar kunnen mensen ook het hele verhaal teruglezen. Ja. En ik hoop dat iets oplevert natuurlijk. Duidelijk, helpvera.nl. Ik zal het uiteraard via de socials, zoals het zo mooi heet, ook nog even verspreiden. Helpvera.nl, maar het verhaal is overzichtelijk, Marius. En hartstikke fijn dat jij het lot van haar aantrekt. Nou. En hoe is het nu met de Color Music Choir? Ja, goed, met dat koor gaat het op zich prima. Alleen zij zijn natuurlijk ontzettend geschrokken en erg ook betrokken bij het wel en wee van dit meisje. Ja. En wat ik heel mooi vind, is dat ze... Kijk, wat er erg triest is, het is dat color music is vooral in het buitenland erg populair. In het eigen land wordt het niet heel erg gewaardeerd, wil ik niet zeggen, maar er is er weinig aandacht voor. Ja. Ja, en dat geldt dus voor dat meisje ook. Ja. En ze zijn daar in Oekraïne helemaal van hun stoel gevallen, dat er dus zo'n klein landje aan de Noordzee... dat mensen zich daar eigenlijk drukker om het wel en wee van Vera maken dan in eigen land. Ja, en dat geeft me ergens ook alweer een trots gevoel. Ik denk dat wij in Nederland zoiets voor zo'n meisje kunnen betekenen. Zeker. Hey, en Marius, wat is het bedrag wat zij nodig heeft om de behandeling te krijgen die haar hopelijk leven kan redden? Ja, dat is een onvoorstelbaar bedrag. Dat gaat namelijk om €200.000. Zo. Ik had zelf bedacht, als wij nou in Nederland daar eens 10% van bij elkaar kunnen verzamelen, dan zou ik echt al heel erg blij zijn. Ja. Waar sta je nu of ben je helemaal nog van scratch af aan? Nee, ik ben al wel aardig onderweg. Je kunt dat niet allemaal op het site terugvinden, want de donaties komen alle kanten vandaan. Maar in totaal zit ik nu al op ongeveer €6.000. Oké. Klasse. Ja, dus het loopt wel. Ja, www.helpvera.nl. En als ik je plezier zou mogen doen, ik heb eventueel de Color Music Choir. Oh, fantastisch. Ja. Something just like this. Ah, mooi. Dank je, Marius. Somebody I can kiss. I was something just like
Dick van Kerkhoven wil weten hoe het koor heet. Dat is Color Music Choir. Het heel leuk. Ik zie nu op de site dat er donaties nu al binnenkomen. Dus bedankt Ellie, Mark Brummel en Bart-Jan Lichtenstein... en iedereen die nu aan het geven is. Machtot, Hans, Bernie. Fantastisch. Dat was ja. Love Resurrection. Marius, hallo daar. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Hoi, we hebben jou een uur geleden aan de telefoon gehad. Dat klopt. Ja, zou jij voor de mensen die net nieuw zijn weer bij de radio... net de radio aangezet hebben... zou je nog even in het kort willen vertellen... waar we jij proberen te helpen? Ja, dat wil ik zeker. We zijn bezig met een crowdfunding... voor een meisje met leukemie uit Oekraïne. En ik heb een crowdfunding gestart... omdat ik heel erg word geholpen door het kinderkoor... waar zij ook in zingt in Oekraïne... En voor mijn eigen school, basisschool Kiesel en Keienberg-Ambacht. En we hebben dat net natuurlijk op de radio verteld. Ja. Helpvera.nl. En nou, ongelooflijk, duizenden euro's stromen gewoon binnen, joh. Letterlijk, hè, geloof ik. Ja. We gingen van 27,09, daar stonden we ongeveer. Waar staan we nu? Ja, iets van 8500 euro. En via PayPal is het meer dan 1000 euro gedoneerd. En GoFundMe ook 700 euro of zo. Echt. Onbegrijpelijk. 86,50 zie ik nu staan. Ja, via dat kanaal wat wij hebben gezien. Ja, zeker. Vera is 9, hè, dus die heeft deze hulp hard nodig. Ja, ik bedoel, laten we eerlijk zijn. Ja. Oké, Marius. Ja. Nou, dank weer. En we houden de zaak in de gaten. En het staat op elke vorm van social die ik maar kon vinden. Precies. Nou, ik ben jullie zeer dankbaar. En ik kreeg ook al hele warme berichtjes uit Oekraïne. Want die hebben dit op de voet. En die zijn ook heel dankbaar met wat jullie doen. Gelukkig. Ja, Marius. Wij zijn ook dankbaar dat jij dit doet. Fijne middag toch. Hey, hetzelfde. Hoi. Doei. Hoi. Zeg Lientje.